Zaterdag 17 augustus hield de voetbalvereniging Hoogeveen haar jaarlijkse open dag. De jeugd werd vermaakt met diverse activiteiten. Zo was er een voetbalkliniek van sportclub Heerenveen, was er natuurlijk het kaboutervoetbal en was ook de voetbalschool aanwezig. Dit alles slechts een kleine greep uit het aanbod. Het werd een succesvolle dag. We blikken terug met Sandro Deriu van de voetbalschool en Henry Reinders, jeugdcoördinator van Hoogeveen. Afgewisseld met een aantal fragmenten van de open dag. De voetbalschool op zondag is al 2 jaar lang een succes. Dus die mag ook niet op de open dag ontbreken van de voetbalvereniging Hoogeveen. Bij me staat Sandro Deriu, de trainer van de voetbalschool. Ja, Sandro, zo'n open dag, altijd leuk. Altijd leuk. Je weet niet wat je ook te verwachten staat. Hoeveel kinderen. Nou, ik had toevallig vanochtend een hele grote groep, 28 man. Ja, dan moet je even kijken wat het makkelijkste om te doen. Want ik weet niet hoe goed de kinderen zijn. Maar uiteindelijk heeft de uitstekend opgepakt. We hebben wat oefeningen gedaan, ook de partijvorm. En ik heb nogmaals een nadruk opgelegd. Jongens, speel niet te snel die bal af. Zoek iemand op en ga dan de actie maken. Wat ik ook mooi vond om te zien is van, ja, maar je moet toch winnen, zeiden de jongens. Ja, nee, winnen hoeft niet per se voor mij. Dat is misschien wel zo. Tuurlijk wil je altijd een wedstrijd winnen. Maar je wint eigenlijk meer als jij een stukje beter geworden bent elke keer. Want daar gaat het om. Het winnen van een wedstrijd is leuk, maar is nog niet zo heel erg en belangrijk. Belangrijker is om jou in de wedstrijd te ontwikkelen. Doe dingen die je de vorige keer niet uitgevoerd hebt. En dan gaat het maar een keertje mis. Maakt helemaal niet uit. Je krijgt elke wedstrijd weer een andere kans. Nu had je ook weer een divers aantal deelnemers. Ja. En met divers bedoel ik qua kwaliteit. Ja. Hoe lastig is het om dat op elkaar af te stemmen? Ja, dat is niet al te makkelijk. Je moet wel boven de groep staan, zoals ze dat zeggen. Maar dan niet met autoritair ook gezag. Leg meteen uit wat er aan de hand is. Maak de oefeningen niet te ingewikkeld. Probeer een paar passeerbewegingen uit en dan komt het allemaal goed. En vandaag ook weer. Het is allemaal goed gekomen. Nou, misschien weer wat aantal jongens enthousiast gemaakt, hè? Ik hoop het. Ik denk het wel. Ze vonden het in ieder geval hartstikke leuk allemaal. Blije kinderen, en daar gaat het om. Hup, daar jongen. Die mensen, hamburgertjes. 2 euro's. Heerlijk hamburgertjes hier. Jawel. Maar kijk eens. Ik sta hier tijdens de open dag van Hoogeveen met jeugdcoördinator Henry Reinders. Henry, ja, we zijn bezig met de clinic van Sportclub Heerenveen. Dag bijna afgelopen. Hoe kijk je terug? Ja, op een hele positieve manier. We hebben natuurlijk wel heel veel geluk met het weer vandaag. Dat is al een belangrijke factor die je zelf niet in de hand hebt. En voor het over hebben we het allemaal zelf in de hand. En vanmorgen kwam het langzaam op gang. Was een beetje de opzet. En vanmiddag is het echt top. Super gezellig. Uitkijken dat we vandaag geen bal voor de camera langs krijgen. Maar het is gewoon top. Alle velden zijn mooi bezet. Tuurlijk, het zijn alweer kleine dingetjes. Zoals bij de D's hebben we even iets minder interesse, zie ik, op veld 8. Maar voor het overige is het allemaal verlopen zoals we het graag hadden willen zien. Ja. Als ik even rondkijk, vanochtend hebben we het kaboutervoetbal gezien. Een prima opkomst. Nou, je zei het zelf al, bij de D's viel het wat tegen. Maar nu bij de clinic van Heerenveen, daar straalt het enthousiasme weer vanaf. Ja, we hebben hier meer dan 80 kinderen lopen. En dat was ook ongeveer een beetje de max. Dat zie je ook wel. Ze kunnen dat net behappen. Dus het komt allemaal precies zoals het hadden willen hebben. Want we hebben niemand hoeven teleurstellen. Bij de kabouters zag ik een deelname van 23 kinderen. Tenminste, dat kreeg ik net door. Dat is gewoon heel erg goed. Moet ik zeggen dat kaboutervoetbal bij ons momenteel echt in de lift zit. Nadat de KNVB ons afgelopen jaar daarin geholpen heeft om wat meer structuur eraan te geven. Kortom, afsluitend, tevreden gevoel? Ja, tevreden gevoel. En het weer, nogmaals, speelt een hele belangrijke factor. Dat is met vakantie zo en dat is met zo'n open dag ook zo.